Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Na de heerlijke pauze in het Hekend Hert pikken we de route weer op hier in het Vijlenderbos. Ik zou zeggen, wandel en geniet, varen met me mee. We zien hier de Sint-Martinuskerk van Vijlen, met 195,62 meter de hoogst gelegen parochiekerk van Nederland.
Na een pittige klim hebben we nu top 3 bereikt van de Dutch Mountain Trail, IJzeren Bos. We zijn op een hoogte van 197 meter. De volgende wordt de Gulpenerberg in etappe 3. Maar dat is voor een volgende keer. Dus IJzeren Bos kunnen we afstrepen. Zit er bijna op. De laatste kilometer is aangebroken voor vandaag. Het was een mooie, pittige, afwisselende wandeling. Mooie vergezichten, mooi weer. Ik heb weer genoten. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben van deze mooie wandeling. Ik zie jullie graag op een volgende wandeling.